Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Taram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. Vandaag is de laatste dag van de, zeg maar, van de laatste, we bespreken vandaag de vier laatste kaarten van de Grote Arcana. Dus het wordt interessant. We gaan het afronden, mensen. Ja, welkom allemaal. Welkom. Ik ga meteen naar mijn sheets, omdat ik op tijd wil eindigen vandaag. Elke dag probeer ik binnen een uurtje, zeg maar, alles te doen, maar het lukt me meteen niet helemaal. Maar vandaag gaan we wel het halen, denk ik. Want we hebben alleen maar 4 kaarten te bespreken. Alhoewel ik toch wel meer sheets heb dan vorige week. Omdat ik een bonusgedeelte heb, maar hopelijk gaat dat heel snel. Oké? Laat me even mijn sheets erbij halen. Eventjes. Dag Ivanisha. Hoe gaat het? Dankjewel, dankjewel. Ja, vandaag gaan we het hebben. Nou, laten we het even heel snel door deze sheets. Dus natuurlijk voor de mensen die mijn werk nog niet kennen, kunnen naar mijn website gaan, thegreatworkexperience.com. Dan krijg je podcast, video's, artikelen, monografieën, boeken en donaties. Bonochi, dag Megan. Bonochi. Maar moeten we gaan begrijpen natuurlijk dat anarchie de oplossing is. De tarot gaat over anarchie, mensen. Heel veel mensen kunnen van alles zeggen wat ze willen. En allerlei soorten poega doen. En ja, ik weet het niet. Mensen gaan natuurlijk gekke dingen doen. En met de tarot ook. Maar het gaat over anarchie, het gaat over zelftransformatie. En het heeft te maken met de psyche. Ja? Wat is psyche? Psyche is eigenlijk je gedachten. Psyche is je gevoelens. En psyche is ook je acties eigenlijk. Wat je doet. Dus in principe, psychologie is het deel van je bestudeert zeg maar hoe deze dingen, dus je gedachten en gevoelens, je acties drijven. Dus dat is eigenlijk psychologie. En daar gaat de tarot over. Het gaat over de transformatie van je gedachten en gevoelens. Dus uiteindelijk ook je acties. Oké? Dus, en daar gaat het over. En op het moment dat mensen immoreel zijn, dat betekent ook John Livingstone, ja. John Livingstone, groetjes aan John Livingstone. Dus dat betekent ook op het moment dat we een immorele dat we zo zeggen, een immorele wereld hebben, dat nu het geval is. De conditie van de mensheid is nu immoreel. En de conditie is ook slavernij, want je kan niet een, nou zo zeggen, vrijheid hebben. Ik hoop dat dit natuurlijk zinnig klinkt. Je kan natuurlijk niet echt vrij zijn als we nog steeds immoreel zijn. Ja, dus als we steeds oorlogen hebben en al die dingen. Goedenavond, dag Anna. Ja, kunnen we natuurlijk niet echte vrijheid hebben. Ja, ik hoop dat dit wel zinnig is, dat dit it makes sense to people. Want soms denken mensen dat we vrij zijn, maar we kunnen niet vrij zijn zolang we dit soort dingen aan het doen zijn. Ja? En tarot is een tool, het is een gereedschap waar je jezelf kan transformeren. En ja, helaas pindakaas, en misschien ook gelukkig, iedereen moet aan zichzelf werken. Oké? En dat is zeg maar het goed nieuws en het slecht nieuws tegelijkertijd. Want als ik niet aan mezelf werk en jij niet aan jezelf werkt, dan heb je de neiging om andere mensen lastig te vallen. Het zij om te denken dat je recht hebt om iets van hun weg te pakken. Het zij dat je op een of andere manier andere mensen ondersteunt om hun te bestelen. Dat is nou eigenlijk het geval nu. Wij ondersteunen instituten. En deze instituten die in principe deze instituten die zorgen ervoor dat mensen bestolen worden op allerlei soorten manieren. Dus dat is een van de grootste problemen van de mensheid. En daar moeten we gaan werken. We moeten hard gaan werken eraan, mensen. En ik doe mijn best. Ik geef jullie tools, gereedschappen. Want het is niet alleen maar een materialistische oplossing. Het is een holistische oplossing. Vraagt ook
voor een geestelijke benadering. In principe meer geestelijk dan zelfs fysiek. Laten we het even zo zeggen. Als je in je gedachten, we praten over geest trouwens, hebben we het over gedachten en emotie. Heel veel mensen begrijpen wel dat dit soort dingen niet eens. Daarom is het handig ook om mijn andere podcast te bekijken. Want dan ik bespreek deze dingen. Dus dan praat je over gedachten en emoties. En die moeten op de juiste manier. Ze moeten niet gecorrumpeerd zijn. Ze moeten niet corrupt zijn. En zolang dat het geval is, als ze niet gecorrumpeerd zijn, zijn je acties goed, moreel. En daar gaat het om. Dus het tarot gaat over de transformatie van de mens naar de zelfbeheersing. Dus het is een anarchistische tool. Daarom gingen ze, dit was mijn eerste podcast over deze serie, zeg maar, had ik het over dat ze mensen die de tarot die hebben ze dan, niet een boek van gemaakt zoals wij gewend zijn. Dus niet een geschreven boek in ieder geval. Omdat in die tijd gingen ze die mensen gewoon vermoorden. Dus mensen die dan, want het was natuurlijk een bedreiging voor de huidige structuren. Huidige regeringsstructuren, huidige religieuze structuren. Dus deze dingen mochten niet zomaar. Tegenwoordig krijg je hetzelfde idee, maar ze gaan censureren natuurlijk. Oké? Dus het is hetzelfde idee. Laten we even verder gaan. Welkom Lisa. Laten we even verder gaan. Dus niet vergeten om, voordat we verder gaan, zeg maar, ja, de mensen die deze podcast niet hebben beluisterd of gezien, ja, ik moedig iedereen aan om dat te doen. Want het geeft wel een beetje een goede basis voor wat ik bespreken zal. Niks is nieuws onder de zon, zeg ik altijd. Wij denken dat alle informatie nieuw zijn, maar het is helemaal niet zo. Integendeel zelfs, alles is al geweest. Wat wij nu bespreken is niet nieuw. Maar ik hou van om hiermee te beginnen, zodat mensen maar later niet zeggen van ja, maar je hebt niks nieuws besproken. Wel, eigenlijk niet. Ik bespreek het op een manier, op mijn eigen stijl. Maar het is niet nieuw. Het is altijd zo geweest. De kennis die gaat ook. De oplossing is ook niet iets nieuws trouwens. Ja, de mensen die mijn podcast hebben gezien van de heilige drie-eenheid, bespreek ik daarover. Dat een nieuwe technologie, dat is niet de oplossing. De oplossing is gewoon moreel worden. En dat heeft te maken met het begrijpen van natuurwetten. Dat gaat het tarot over. En het heeft te maken met het harmoniseren van deze wetten. Ja, in Egypte noemen ze dat Ma'at. Ma'at is het concept. Het is natuurlijk ook een godin. Het wordt gepersonificeerd als een godin. Ja. Graag een link achterlaten, zodat ik deze ook achter kan beluisteren. Ja, laat me even kijken. Even kijken. Ja, hier. Zie je de drie onheilige, zeg maar de drie. Het gaat over dit. Het gaat over de ene, ja, deze. Letterlijk die. De onheilige drie-eenheid. Ja. Ik ga kijken als ik jou een link kan sturen. Ivanisha. En dan kan je die naar kijken. Maar daarin bespreek ik het. In Egypte wordt de Ma'at gezien als Ma'at wordt gezien als je kan zeggen het in balans houden van het kosmische. Dus dat betekent dat, graag gedaan. Het in balans houden met het kosmische. En dat is niet veranderd. Nogmaals, niks is nieuws onder de zon. Het kosmische, wij hebben een creatie. Ja? Als wij geloven of weten, want ik hou niet van het woord geloof te gebruiken, want je weet het gewoon, want je ziet er om je heen dat er een wereld is. Als we weten dat er een wereld om ons heen is, ja, als we begrijpen dat dingen echt zijn, in ieder geval naar ons beleving, ja, dan begrijp je ook dat er een bepaalde orde in zit. En er is een bepaalde structuur. Als er geen bepaalde structuur erin zit, dan was alles een beetje chaos. Dan praat je over chaos. Dus Ma'at is het tegenovergestelde van chaos. Dan zie je dat de zon die kan blijven waar die is.
de aarde die kan bewegen om zijn as, maar die kan ook rondom de zon vrijwel stabiel bewegen. Alles beweegt naar een bepaalde orde. Ja, anders zouden we overal in het universum zijn, zouden we overal. Ja, er is een bepaalde orde. Op het moment dat je bijvoorbeeld een zaadje in de grond stopt, als je een mango-boom hebt geplant, dan komt er een mango eruit. Er komt niet geen zuurzak, er komt ook geen peer, er komt ook geen appel. Als je een andere vrucht hebt, weet je, er is een bepaalde orde. Als je dat kan inzien in de wereld, ja, dan begrijp je wat Ma'at over gaat. Daar gaat Ma'at over. En dan, als wij als mensen in harmonie met deze dingen kunnen leven, dat betekent, wij begrijpen bepaalde concepten en wij harmoniseren met die concepten. Ja? Wij harmoniseren met bijvoorbeeld de dag, licht en de avond. Dat deden de Egyptenaren heel erg veel. Ja? Ze harmoniseren hun gedrag heel erg veel aan de kosmische. En als je dat begrijpt en als je daar begint te handelen en als je bijvoorbeeld de creatie respecteert, weet je, en dan als je dit soort dingen begrijpt, dan ga je ook niet meer dieren mishandelen of dieren zelfs eten. En dat soort dingen worden natuurlijk voor je. Maar het is een proces. Beetje bij beetje komen we daar. En Tarot die helpt ons, want dat gaat ons bewustzijn. Bewustzijn betekent kennis tot ons nemen. Kennis, begrijpen waarom je bepaalde dingen wel moet doen en waarom je dat niet moet doen. Waarom het wel slim is om het te doen en waarom het niet slim is om het te doen. Als jij in jouw gedachten hebt van, weet je, ik ga toch alleen maar 80 jaar worden en daarna ga ik dood. Dan ga je ook niks aan jezelf aanpassen om 300 jaar te leven, of 180 jaar te leven, of 120 jaar te leven. Want zelfs nu in onze huidige stadia, als wij gezond eten, dan kunnen we dan tot 120 zelfs gaan. Dat is als je niks doet. Ja? Maar als je ongezond eet, dan kom je tot 80. Dus dat soort dingen. En dat is hetgene wat je dan, als je bewust wordt van dat het kan, dan ga je je gedrag aanpassen. Ja? En het probleem is dat we dan niet weten dat dingen kunnen. En daarom handelen we, zeg maar, het tegenovergestelde met Ma'at. Dat is dan wat ik dan ook noem, in de westerse wereld noemen we dat natuurwetten. Ja? Of principes. Ja? In de oosten noemen we dat karma. Maar ja, karma is een heel beperkte manier om het te bekijken. Het is eigenlijk één wet. En in de westen eigenlijk noemen ze niet eens natuurwetten, ze noemen het actie-reactie. Ja? Dus, maar het is ook een beperkte benadering, een beperkte benaming. De Egyptenaren hadden het hele concept van orde, als ze noemen dat Ma'at. Oké. Zoals de Surinamers zeggen dat als je pepper plant, zal je pepper eten. Ja, ja, zoiets, ja. Je kan niet wat je zaait, zal je oogsten. En dat is ook de conditie van iedereen. Dus iedereen moet dat begrijpen. We hebben vorige week erover gehad, over die kaart. Het is de kaart van, ik ben even vergeten, maar het gaat over van karma. Dat is de kaart van het Raad van Fortuin. Ja? Wat je zaait, dat oostje, dat is de karmische wet. Vandaag gaan we het hebben over de maan, de zon, oordeel en de wereld. Ja? En het zijn de 4 laatste kaarten van de grote arcana. We zijn heel ver gekomen, mensen. Ik ben heel trots op jullie. Dus we gaan de maan even bespreken. Het rijk van onbewuste illusies en diepe intuïtie. We zullen de zon bespreken. Dus verlichting, vreugde en succes door helderheid en waarheid. Spirituele ontwaking is het oordeel eigenlijk. Spiritueel ontwaken en vernieuwing. En de wereld gaan we dan als laatst doen. Dat is dan zeg maar een voltooiing van je spirituele reis. Ja? Glenn, is actie en reactie hetzelfde als oog om oog, tand om tand? Ja. Ja. Ja, het is hetzelfde. Dat is, zeg maar, het heeft te maken met het feit, en je kan het zien als een straf trouwens, maar ik persoonlijk zie het niet als een straf. Karmische wet is geen straf, mensen. Karmische wet is een manier om te leren. Dus op het moment dat je kwaad zaait in de wereld, dan kan je niet verwachten dat je het goede
het zegenen van de Heere Jezus gaat krijgen. Zoals heel veel christenen denken. Oké? Oh, Jezus gaat hem toch wel even zegenen, omdat ik in hem geloof. En ik ben gewassen met het bloed van Jezus en al die... Het is een horror movie, man. Hoezo gewassen met het bloed? Dat verwijst naar satanische, hoe noem je dat? Rituelen. Met het bloed badden en dat soort dingen. Ja, ik bedoel, hoe satanisch kan je zijn? Oh mijn god. Dus het heeft te maken met het feit dat op het moment dat jij slechte dingen, het deelneemt van het kwade, dat je niet kan verwachten dat die universum jou goed geeft. Iets leuks geeft. Ja? En het is ook niet van, luister mensen, ik ben christen. Voor de mensen die hier voor het eerst zijn, laat me het even uitleggen. Ik ben christen geweest in de kerk, de hele shebang. Je gaat mij niet vertellen dat jij kwaad gaat zaaien en dat God jou gaat belonen daarvoor. En dan ook niet zeggen van ja, maar dat was het Oude Testament. En dan, ik ben heel erg geverst hierin. En het klopt niet. Het is een leugen. Het is een illusie. De maan verwijst eraan. Het is een illusie, zodat jij gewoon het slechte kan blijven doen. Goedenavond. Ja? Zodat je het slechte kan blijven doen. Daarom komen we niet. We zijn 2000 jaar, dus Jezus zou al 2000 jaar geleden moeten komen. Hij is nog niet gekomen. Ja? Want het is een leugen. Jezus gaat niet komen. Ja? Het heeft te maken met jou. En iedereen moet, zeg maar, zijn verantwoordelijkheid nemen. En gewoon beginnen te lopen. En harmoniseren met de natuurwetten. En als je dat de godswetten wil noemen en zo dingen, het zij zo. Ja? Ik vind het niet erg. Ik vind die benaming vind ik niet zo erg. Ik noem het natuurwetten. Zodat het niet een christelijke verhaal gaat worden. Ja? Want dan zeggen we, ja, het is in de Bijbel. Maar nee. Het heeft te maken met jouw gedrag aanpassen. En God is in alles. Alles is God. Alles is God. Het goede en het kwade. En het heeft zelfs Bijbel staat erin dat het goede en het kwade van God komt. Dus het is niet alleen maar het goede. Dus jij moet het balans vinden tussen deze twee uiteinden. En dan, hoe je dat kan vinden is door de natuurwet. Door de wetten die de creator al vanaf het begin heeft geplaatst. Dus het enige wat jij moet doen is een Christusfiguur zelf worden. Dat heeft te maken met de magier. Dat is de tweede aflevering heb ik erover gehad. Het heeft te maken met de magier. Oké? Dus je moet eigenlijk een magician worden. Een magische persoon. Een Christusfiguur worden. Alle religies hebben daarover. De boeddhisten, ze hebben zoiets van, je moet een Boeddha worden. De mensen van de Krishna, moet je dan zo'n Krishna-figuur worden. Ja? Christus. Egyptenaren hebben het over Horus. Ja? Iedereen praat erover, het is het ultieme mens. Wij moeten moreel worden, in balans leven, hier op aarde, zodat de wereld beter wordt voor ons. Zodat de hemel op aarde kan komen, want hel en hemel is hier op aarde, nergens anders. Ja? En daarna, na het bespreken van die 4 kaarten, hebben we een bonusgedeelte. Zoals de kerkelijke personen zegt dat God veranderd is, omdat hij vroeger slechter is en nu goed doet. Ziekelijk denken. Ja. Ja, de hele christelijke geloof. Oké, zodat mensen begrijpen. Ik heb vrienden die in de satanistische kerk lid waren van de satanistische kerk. Oké? De christendom komt uit de satanistische hoek. Sorry dat ik dat moet zeggen tegen de mensen die heel erg gelovig zijn. Ja? Heel veel mensen kijken niet eens naar deze podcast, omdat het natuurlijk over tarot gaat. En hun denken dat tarot, want dat de pastor dat heeft gezegd, ja, dat de tarot gaat over satanisme. Nee, tarot gaat niet over satanisme. Wat ze doen in de kerk gaat over satanisme. Het gedachtegang gewoon gevangen houden en niet de geest ontwikkelen. Dat is satanistisch. Ja, zodat men controle kan uitoefenen over de mensen. En dat moet gewoon stoppen. En dat heeft ook zelf te maken met de regering ook. En sorry dat ik moet mensen voor de gelovigen in de regering. Ik heb geen andere nieuws voor jullie, maar alle tradities, en praten we over occulte tradities, spirituele tradities, heeft te maken over de bevrijding over deze illusies. Ja?
heeft te maken over de bevrijding over deze illusies. En we moeten ons bevrijden over deze illusies. Daar gaat de maankaart erover. Dus dat gaan we nou even meteen erin. Dat is een goede doorstroming daarna. Ja? De maan. Ja? De maan vertegenwoordigt het rijk van het onbewuste of illusies. Ja? Voor degenen die de kaarten niet hebben, ik heb gezegd, je kan mijn kaarten vinden op mijn website, thegreatwordexperience.com. Dan kan je daar gratis de kaarten downloaden. Ik heb ook de kleine arcana die we volgende week gaan bespreken. Dus ga daar naartoe, haal die kaarten, zodat je de kaarten bij je kan hebben wanneer ik ze bespreek. Want het is ook een hartstikke potente tool, de tarot. En het is een beetje jammer als je dat niet bij je hebt, moet ik zeggen. Ja? Maar de maan gaat over het onbewuste, illusie, de diepe intuïtie. Deze kaart herinnert ons eraan dat niet alles is zoals het lijkt. Okay? En dat we door de duisternis van onze onderbewuste moeten reizen. Dus we moeten zelfreflecties doen. Ja? Om tot helderheid te komen. We moeten onze zeg maar, lelijke kanten moeten we dan gaan bestuderen. We moeten ze dan naar boven brengen. Ja? De maan is een symbool van een innerlijke reflectie. Angsten en dromen en het mysterie van het onbekende. Iedereen heeft hun schaduwkanten, hun oneerlijke kanten, hun lelijke kanten. Die moeten we naar boven brengen, naar het licht toe brengen, zodat we ermee kunnen gaan dealen. We moeten ermee kunnen handelen. We moeten het gaan verbeteren. Ja? De maan zelf, de halve maan, ja, die vertegenwoordigt het onbewuste en verborgen emotie die we moeten begrijpen om verder te komen. Want deze dingen houden ons tegen, mensen. De twee torens symboliseren de grenzen tussen het bewuste en onbewuste. De hond en de wolf daar. De hond vertegenwoordigt onze gedomesticeerde. Ja, honden zijn de gedomesticeerde dieren. Ja, het bewuste natuur. En terwijl het wolf onze wilde, instinctieve natuur is. Onze instinctieve kant. Ja, dus dat is de dualiteit tussen instinct en reden. De kreeft is onze lelijke kanten die naar boven opduiken. Ja, dus die ganse archetype is een schaduw, of de nar. De maan vertegenwoordigt de schaduw, het archetype dat gaat over de delen van onze psyche, die we vaak onderdrukken of negeren. Dit heeft heel veel te maken met de duivelse kaart, de kaart van de duivel. Ja? Dus zeg maar, in de Jungiaanse psychologie is de schaduw de bron van onbewuste angst, instincten en onopgeloste conflicten. Ja, heel vaak willen we niet met onszelf dealen. We onderdrukken heel veel gevoelens. Die kunnen tot verschillende zeg maar, problemen veroorzaken. En die komen door de onderdrukking van die gevoelens. Dus je moet het naar boven brengen en gewoon bespreekbaar maken met een ander. Of met jezelf, zeg maar, reflecties doen. En vraag jezelf waarom. Niet vergeten, psyche gaat over de psychologie zelfs. Waarom je doet wat je doet. Ja, daar gaat psychologie erover. En de donkere occultisten, eigenlijk elke magier, die zijn gewoon meesters hierin. Oké? Dus uiteindelijk, wat gaat gebeuren? Je gaat mensen helpen hun eigen psyche te begrijpen en zichzelf te beheersen. Of ga je een manipulateur worden, net als donkere occultisten, om te gebruiken zodat ze doen wat jij wil. Ja, dat is hoe het werkt. Daarom komen ze dan op televisie, ja, vermomd als autoriteiten. En dan zeggen ze van ja, je moet dit en dit doen, omdat anders ga je dood. Ze manipuleren mensen als geen ander. Dat is het hele verschil. Dit is het punt, mensen. Dit is het verschil, want hun begrijpen de psyche en de meeste mensen niet. Ja, mensen denken dat het allemaal automatisch gaat, dat het allemaal, ik weet het niet, vanzelfsprekend is. En dat ik kan niet veranderen, ik ben wie ik ben, is onzin. Je kan altijd veranderen. Je kan altijd jezelf onder de loep nemen en dingen veranderen in je leven. Ja? De Egyptische godheid die eraan behoort is de Khonsu, de god van de maan. En dat wordt geassocieerd natuurlijk met de maanheer vanwege de rol van de gids in de nacht. Ja?
En het heeft de connectie van cycli ook. Want dat gaat de maan ook over. De Hebreeuwse letter die je daar ziet is kof, mensen. Kof is eigenlijk je nek of de achterkant van je hoofd. Dat is dan zeg maar de Hebreeuwse letter. En het heeft te maken met het onderbewustzijn. Want de bewustzijn, zeg maar, is, zeg maar, je kan zeggen, quote-unquote, de voorkant van je hoofd. En de onderbewustzijn is de onderkant of de achterkant van je hoofd. Ja? En bewustzijn staat intuïtie en onbewuste bewustzijn. Dus je moet bewust zijn dat heel veel acties die je doet automatisch geprogrammeerd zijn in je onderbewuste. En die moet je dan bewust gaan bestuderen. Zeg maar, waarom beweeg ik zo? Waarom heb ik angst? Waarom heb ik trauma's? Waarom ben ik bang voor bepaalde dingen? Ja? Dan moet je even rust hebben en dan die gedachten naar boven brengen. Dat is wat de kreeft ook symboliseert. Ja? Welke kwaliteiten moet je ontwikkelen? Intuïtie, samen met de hoge priesteres. Want je moet eigenlijk in stilte deze dingen bestuderen. En je moet de illusies overwinnen. Ja? En dan doen we dat met helderheid, met de zon. Dus je moet het naar boven brengen. Dus de tegenovergestelde kaart is ook de zon natuurlijk. Ja? De zon staat voor helderheid en waarheid en bewustzijn. Je moet bewust worden. Je moet begrijpen waarom je doet wat je doet. De natuurwet is de dualiteit. Ja? De wet van de principe van dualiteit. De wet stelt dat alles in het leven duister dualiteit heeft. Licht en donker. Ja? En je gaat begrijpen ook, hè. Ik hou ervan ook met christenen te praten. Want die hebben bepaalde gedachtegangen. En heel vaak is het heel schuin, heel corrupt. Maar dat heeft te maken met dat de pastoren zelf geen flauw idee hebben wat ze dan erover hebben. En heel vaak ook gewoon napraten wat andere pastoren hebben gepredikt ooit eens een keertje. En die hebben dan daar wat inspiratie eruit gekregen, waardoor ze hun eigen prediking naar modelleren. Maar zeg maar, als we praten over de Bijbel en over God en al die dingen, daar staat ook zelf dat allebei komen van dezelfde bron. Ja, duisternis en licht komen van dezelfde bron. Heel vaak in het occulte als we praten over de duisternis, dat is dan zeg maar het vrouwelijke kant van het goddelijke. En het licht is de mannelijke kant van het goddelijke. En ze moeten altijd samen gaan. Altijd in het christendom, daarom noemen ze het christendom een patriarchische religie. Ja? Omdat het gaat over de religie van de zon. Ja? Jezus Christus figuur is de zon. Daarom de steeds opkomende zoon, de steeds opkomende zon. Dat is de titel van deze serie. Ja? Het is een patriarchische, het kind die de wil van de vader doet. En ze hebben de moeder helemaal aan de achterkant geduwd. Maria is helemaal aan de achterkant geduwd. Terwijl Maria heel belangrijk is. Het is een hele potente aspect van het goddelijke. Waar alle potentieel erin zit. Ja? In de huidige wetenschap noemen ze dat bijvoorbeeld het zwarte gat. Black hole, zwarte gat. Ja, het is de plek. Alleen het verschil is dat de wetenschap denken dat het allemaal niks erin zit. Maar uit onze voorouders, wij begrijpen als occultisten dat het heeft te maken met potentie. Alle moleculen, alles zit erin. Alle elementen zitten daar in die gat. Ja? En door het lichtfrequentie, wordt er zeg maar verschil gemaakt. Dus er komt het verschil in frequentie. En door dit verschil in frequentie creëer je de realiteit die voor ons ogen plaatsvindt. Oké? Dus dat is de verhaal die verteld wordt. En daar is de wetenschap mee bezig om ook te bewijzen zelfs. Zelfs een paar wetenschappers die zijn nu al die kant op aan het gaan. Ja, met verschillende theorieën en dat soort dingen. Het principe van dualiteit is hier gaande, heb ik ook al gesproken. Dus, en dat is het, hè, mensen. De maan en de zon. De volgende kaart is natuurlijk dus de zon zelf. Ja, is de symbool van verlichting, vreugde en succes. Wanneer je natuurlijk weet en begrijpt, dan ben je blij. De zon is een heel belangrijk aspect hiervan. En ik zeg zelf dat in de zomer is het beste moment
Want de zon is at zijn hoogste piek voor verlichting. Die kracht die moet je gewoon gaan gebruiken. De zon heeft een specifieke frequentie voor de mensheid. Het brengt leven en licht. De zon is hetgene dat leven brengt op aarde. Haal de zon weg, alles gaat dood. Klaar. Ja? En het heeft ook te maken met de frequentie die de zon naar ons brengt. Naar de aarde toe brengt. Brengt een bepaalde frequentie en dit is de frequentie van leven. Ja? Deze kaart belooft helderheid, vitaliteit, een stralende licht van bewustwording. Ja? De zon zelf, als je de zon zelf als symbool ziet daar, het is heel prominent, heel zichtbaar daar. De stralende zon symboliseert bewustzijn, helderheid en waarheid. Het kind op het paard is onschuld, zuiverheid, hernieuwde begin. En dan praat je over de zonnebloem daar, staat voor groei en leven. Ja? Gericht naar de zon als bron van kracht en energie. De muur verwijst naar de afscheiding tussen het persoonlijke en het collectieve bewustzijn. De muur houdt de externe wereld op afstand. Maar binnen de muur is er vreugde en vreedzaamheid. Soms, wanneer je bewust wordt, dit is ook een hele goeie, want soms wanneer je bewust wordt, dan lijkt het alsof dat jij gek bent en de wereld, althans de wereld beschouwt jou als gekke, omdat je op bepaalde manieren denkt, op bepaalde bewustzijn staat hebt. Ja? Dit is het. Dus op een gegeven moment, om te genieten, om die vreugde van vrijheid ook te hebben, moet je soms een beetje afscheid maken van de buitenwereld. Dat doe ik sowieso wanneer ik bijvoorbeeld bij studie. En dan lijkt dat ook heel vaak op de kluizenaar. Waar ik ook niet op lijk nu, bijvoorbeeld. Want ik hou ook heel veel om mezelf zeg maar af te scheiden naar mijn kamer toe om te studeren. Ja? De Jungiaanse type is de magier. Dus het zelf. De zon vertegenwoordigt het zelf. Ja? De Jungiaanse archetype, dat symbool staat voor het integratie van alle aspecten. Dus op het moment dat je een magier bent, dan beheers je alle aspecten van je psyche. Alle elementen noemen ze dat. Het vuur, het water, aarde en lucht. Ja? De god hier die erbij hoort is Ra. Of Re. Ja? De Egyptische zonnegod wordt geassocieerd met de zon hier. En Ra symboliseert het licht dat duisternis verdrijft. Oké? Hier zie je Resh als Hebreeuwse symbool. En dat betekent hoofd. Zoals ik net zei ook, hè, de kof is de achterkant van je hoofd. En Resh is eigenlijk het hoofd als zijnde de voorkant van je hoofd. Dat is het bewuste. Dat is wat het betegenwoordigt. De staat van bewustzijn is dat je volledig bewust bent en verlicht bewustzijn. Je bent verlicht. Je begrijpt hoe de wereld werkt. Je begrijpt hoe je psyche werkt. Je kan jezelf beheersen. Je kan je psyche beheersen. Je begrijpt het allemaal. Omdat je begrijpt, ben je ook niet gemeen tegen je medemens. Je bent lief tegen je medemens. Zo lief mogelijk. Ja? Soms ben ik heel erg gemeen, wil je zeggen. Maar ik noem niemand bij naam. Ik zeg gewoon van als je deze staat van bewustzijn hebt, ben je een Mongool, bij wijze van spreken. Ja, dat soort dingen doe ik soms. Heeft ook te maken met het... soms ben ik gewoon boos, omdat de mensen het kwaad gewoon zo graag wil zien op aarde. En men doet niks om er tegenin te gaan. Ja? Maar men klaagt wel dat men lijdt. Dat men moeilijk heeft, financieel moeilijkheden. Moeilijkheid hebt om bepaalde dingen te bereiken in het leven. Het zijn allemaal consequenties door onze conditie van slavernij. Als wij niet slaaf zijn, dan zou je meer vrij zijn om die dingen te gaan doen. Als we dat gaan begrijpen, ja, dan ga je niet meer zeg maar de red race in. Dan ga je je leven anders indelen. En je gaat niet meer zeg maar zo als een kip zonder kop gewoon zomaar doen als wat de kerk zegt. Of zomaar doen wat de regering zegt. Of zomaar doen als mensen jou geld bieden. Je bent wat slimmer geworden. Ja, dat is dit kaart. Ja, dus de tegenovergestelde kaart natuurlijk is de maan. Hebben we net over gehad, gaan we niet meer over hebben. En hier heb ik wel het principe van helderheid daar gekoppeld. Omdat je dan zeg maar bewust bent, in balans kan je zeggen. Ja?
Dat is dan zeg maar het tegenovergestelde is de maan. Volgende is het oordeel. Het oordeel is een kaart van wedergeboorte. Je ziet ook daar dat mensen daar opstaan uit hun dood. Je begrijpt wel, kijk, als je een klein beetje aandachtig luistert naar mijn verhaal, hè, en voor de mensen die een beetje creatief zijn ook, want, en wat ik daarmee bedoel is dat je je rechter hersenhelft gebruikt, niet alleen maar de linker hersenhelft. De linker hersenhelft noem ik altijd de logica gedeelte van je brein. De rechter hersenhelft is de creatieve kant van je brein. Dat ik maak die scheiding hard nu even. Begrijp wel dat de hersenen een beetje meer complex is dan dat. Ik begrijp dat. Ik ben natuurlijk niet zo dom dat je denkt. En dus ik zeg alleen maar, het gedeelte van je hersenen, de rechterkant, is de creatieve kant. En als je dit soort kaarten bekijkt, dan zie je heel veel christelijke thema's langskomen. Ik ga je zo direct eentje laten zien zelf, dat jij zegt van, hoe komt het daar in de tarot? Dus als tarot een duivelse ding is, hoe komt er dan christelijke geloof en christelijke dingen daar? Dan zou christelijke geloof ook duivel moeten zijn, toch? Jij. Ja? Dus ik heb zoiets van, gebruik onze hersenen, mensen. Kijk naar de dingen, begrijp het. Geef jezelf de kans om te leren. Niet alleen maar blindelings in één boek staren. Ja? En een boek die een of andere, zeg maar, hoe noem je dat? Niet farao, maar keizer van Rome heeft in elkaar gezet in Constantinopel. Ja, dat is het verhaal. Dat hij dan, zeg maar, al die bishops bij elkaar hebben gehaald en eigenlijk geforceerd, onder bedwang, om de kanon, zeg maar, de Bijbel in elkaar te zetten. Die 60 boeken. Ik ben geverst erin hoor. Dus ik ben niet helemaal niet geverst hierin. Ja, dus het was onder bedwang. Heel veel mensen begrijpen dat niet. Met militaire mensen zeg maar, daar buiten. En dan moesten ze, zeg maar, in wat we tegenwoordig noemen de Tweede Kamer, moeten ze dan, zeg maar, die kanon, zeg maar, de boeken van de Bijbel bij elkaar zetten. Ja, onder bedwang. Ja, dus ga mij niet vertellen dat je daar blindelings gaat, je hele leven daarop gaat baseren. En laten we even eerlijk zijn, als je leven na de dood zo belangrijk is, dan zou ik zeggen van, ga gewoon verder kijken en zeker weten dat je dan daadwerkelijk in de hemel komt. Want het was een beetje lullig dat als je dan, zeg maar, daar komt en dan zegt er is er geen hemel en ook geen hel. Dan ben je de lul natuurlijk, hè. Dus beter ga je gewoon goed onderzoeken voordat je jezelf blindelings, zeg maar, gelooft in deze mensen. De engel die daar zit is Gabriel trouwens. Die dan, zeg maar, de trompet blaast. Ja? Wat het oproeping van de zielen tot verantwoording. Je ziet dat? En wedergeboorte symboliseert. Dit is het verschil van mijn boodschap en het boodschap daarbuiten. Mijn boodschap zegt, jij bent verantwoordelijk voor je acties. Daarom misschien ben ik niet zo populair door heel veel mensen. Maar ik geef je tenminste de tools om je gedrag aan te passen. Ja? Om te kiezen voor het goede en niet voor het kwade. En dat als je leven een kutzooi is, ja, sorry voor het gebruik van die woorden, want ik ben gewoon iemand die direct is. Als je leven gewoon een kutzooi is, dan begrijp je wel dat jij het zelf zo hebt gemaakt. Maar tenminste zeg ik niet tegen jou van, oh, blijf maar lekker zo. Ik geef je de tools. En dan nu heb je de keuze. Daar gaat het om. Ik wil je mensen de keuze geven. Om te zeggen van, oh, ik ga het anders doen. Maar als je de keuze niet maakt en je leven blijft een kutzooi, ik heb geen medelijden met je. Ja? Dus de opstandingsfiguren die je daar ziet, zijn mensen komen uit hun graven tevoorschijn. Want je bent de dood. Heel vaak als je de satanistische mensen, dit is een van de dingen die ik ook vertel. De satanistische mensen die noemen de mensheid als algemeen de dood. Omdat mensen dood zijn. Dus als jij een film kijkt, bijvoorbeeld The Walking Dead, die verhaal vertelt ons de mensen die niet wakker zijn. En dan zie je meestal een groep mensen die proberen, zeg maar, te overleven. En die proberen, zeg maar, door deze zombie-apocalypse, zeg maar, hun leven in te gaan. Nou, het lijkt een beetje op mijn leven. Ja? Of elk verlichte persoon, die gaat door zo'n ding. Ze hebben allemaal zombies om je heen. En die lopen zo. Oeh. Omdat ze dan, zeg maar,
een of andere politieke figuur of achter een of andere religieuze figuur hun leven helemaal gambelen, helemaal verspillen eigenlijk. Dan noemen ze dat, die mensen noemen ze dat in de occulte kringen en het specifiek in de satanistische kringen noemen ze dat de dood. Mensen die dood zijn. Ja? Dus de oordeelkaart gaat erom, je moet opstaan. En Gabriel is degene die de trompet blaast daarvoor. Mijn moeder zou zeggen, the same word, but better language. Als ik ook lelijke woorden gebruik. Ja. Want ja, ik moet wel een klein beetje kunnen uitleggen. Want soms, ik probeer duidelijke taal te spreken, zodat mensen begrijpen. Ook al is Nederlands niet mijn eerste taal. Dat zou ik wel willen soms om het helemaal met de hamer van Thor, met mijn hamer, te bonken op deze mensen hun hoofd. Want volgens mij begrijpen ze het gewoon niet. Ja? De vlag met het rode kruis symboliseert het kruispunt van spirituele en materiële. Ja? En de vereniging van deze twee. Ja? Ik heb vorige week ook al verteld, heel vaak de kruis vertegenwoordigt het geest en het fysieke wereld, die bij elkaar tot kruispunt komt. En bij de kruispunt daar, dan is heel vaak de ziel die dat, zeg maar, bindt. De ziel is een soort lijmmiddel tussen het geest en het lichaam. Wat men het geest noemt natuurlijk. Want eigenlijk de fysieke wereld is ook gewoon geest. In de Roosekruis eigenlijk, die uit Egyptische leringen ook komt, praten ze over dat materieel gewoon geest is. Dus alles is geest, als het ware. Dan heb je dat het water staat voor reiniging natuurlijk van de ziel. Ja? En dan hebben we het wedergeboorte, dat is de Jungiaanse archetype, het weeskind eigenlijk. Heel vaak praten ze in het christelijke geloof dat als jij een wedergeboorte hebt meegemaakt in de christelijke kerk, dus als je je leven, quote unquote, naar Christus hebt gebracht, en dat je dan, zeg maar, herboren bent, dat je een weeskind wordt van God. Dus dat God je adopteert eigenlijk. Ja? Dat is dit kaart. Alles van dit kaart praat daarover. Ja? Nu begrijp je ook, het occulte, al deze religies komen uit het occulte hoekje, maar ze zijn verbasterd en ze hebben een eigen verhaal van gemaakt. Snap je dat? Dus dat kan ik helemaal niet vertellen, jongen. En er zit zoveel meer in. Ik heb in een van mijn podcasts, dus het is wel dat audio podcast, heb ik een document, het minstens 5 pagina's. En dan praat je over pagina's met fonts van 12, 13 grote size. Ja? 5, 6 pagina's van de vergelijking van Jezus figuur, vergelijking van de christelijke verhalen met de Egyptische verhalen. Is daarin vertaald. Ja? 5 tot 6 pagina's. Je kan je voorstellen, dit verhaal van Christus is een hervertelling van onze oude Egyptische verhaal. Het enige verschil is, het is een slechte versie daarvan. Met heel veel dingen die missen, waardoor mensen natuurlijk niet bewust kunnen worden, want dat is wat ze willen. Ze willen dat we op dam blijven, zodat ze ons kunnen blijven controleren, als idioten. Ja? Engelen worden met de vleugels getekend, maar ik heb van de medium gehoord dat ze een soort van mantel dragen. Ik weet dat engelen met veertjes werken. Nou, engelen hebben geen vleugels inderdaad. Het verhaal van vleugels heeft te maken met het feit dat ze niet van aarde zijn, ze zijn van de hemel. Als jij symbolen ziet in het algemeen, in het occulte, dan is het niet dat het letterlijk zo is. Bijvoorbeeld dit is ook een symbolen. Dan moet je dat allemaal niet letterlijk nemen. Het heeft te maken met kwaliteiten, het heeft te maken met concepten, abstract. Dus als jij vleugels ziet, dat betekent dat zijn wezens die niet menselijk zijn. Het zijn wezens die vanuit de hemel komen. En heel vaak zijn ze niet eens mensen of zelfs wezens, zijn krachten of kwaliteiten. Ja? Heel vaak arkengelen zijn kwaliteiten en krachten. Ja? Er zijn potente kwaliteiten en potente krachten, die jij niks kan doen. Jij moet alleen maar wat je moet doen is gewoon volgens deze krachten leven. En gewoon volgens deze krachten je leven, zeg maar, leiden. Want als je er tegenin gaat, dan ben je echt de pineut, de pinari. Ja. Dus daarom worden ze dan met vleugels geportretteerd, et cetera, et cetera. Maar er zijn natuurlijk geen mensen met vleugels en dat soort dingen. Ja? En de mantel
heeft te maken met, ook met de hemelen. Ja? Heel vaak zie je Maria, als je dan de oude tekeningen ziet van Maria, in de oude Egyptische verhaal is dit vrouw Nun. Ja? Het heeft te maken met de potentie. Als je letterlijk je hoofd naar boven kijkt, s'avonds, je kijkt omhoog, dan zie je donker. Ja? In die donker zie je sterren. Ja? De sterren zijn de kinderen, quote-unquote, van God. Ja? Die licht brengen. Daarom zeggen ze dat wij ook kinderen we hebben de goddelijke essentie in ons. Dat is het licht. Ja? The spark of divine. Dat is, alle tradities hebben daarover. Dus de divine spark. Ja? En alle nieuwe verhalen van Transformers, alle die dingen, die praten ook daarover. Die zijn allemaal dingen die ze willen brengen in de onbewuste van de mensen. Ja? Omdat mensen gewoon op die manieren van beeld zien en dat soort dingen ook leren. Of tenminste, de goede manier of de slechte manier. Het punt is, ze gebruiken deze symbolieken om te manipuleren uiteindelijk. Engelen hebben geen... Nee. Nou, als je dan geslacht ziet als een penis en een vagina, nee. Als je praat over energievormen, ja. Dus dan hebben ze een vrouwelijke energie en een mannelijke energie. Die energieën die bestaan, ja. En die moeten met elkaar complementeren. Dus of je kan noemen dan mannelijke en vrouwelijke frequenties. Geef het beestje maar een naam. Dat bestaat. En het heeft te maken met de ene geeft en de ander ontvangt. Iets dat een vrouwelijke karakter heeft, is ontvangt. En iets dat een mannelijke karakter heeft, geeft. Ja? Hetzelfde idee als het bezwangeren van een vrouw. Je zet, zeg maar, sperma in de buik van de vrouw. Dus dan heb jij iets gegeven aan de vrouw. Dus dat geeft aan dat jij een mannelijke essentie hebt. Als je een mannelijke entiteit bent en de vrouw is de ontvanger, dat is hetgene wat het als een vrouw maakt. Ja? Dus het is heel simpel. Mensen, wat ze proberen te zeggen daarbuiten in de wereld, ik begrijp het. Mensen hebben hun rechten om te geloven wat ze willen. Maar gaat jouw geloof niet forceren op andere mensen. Met al deze, zeg maar, lettertypetjes en al die andere onzin. Mannelijke essentie en een vrouwelijke essentie. Mannelijke energie en vrouwelijke energie bestaan. En punt, basta, einde fucking verhaal. Wij moeten gewoon harmoniseren daaraan. Of verwoest worden door de natuurwet eigenlijk. En dat is heel simpel. En dan kunnen we zeggen van ja, God is liefde en zo. Ja, God is liefde, maar ook rechtvaardig. Nou, dat stukje vergeet mensen altijd. Hij is licht en donker. Ja? Dus we moeten echt oppassen met wat we met onszelf doen. En ik respecteer in het algemeen iedereen met hun eigen geloofssystemen, zolang ze anderen niet pijn doen. Want dat is het punt. Men gaat zo ver dat men pijn en slavernij brengt naar een ander. En dat moet stoppen. En ik ben hier met mijn fucking vinger, ja, want dat moet gewoon stoppen. Iemand moet het zeggen, want als niemand het zegt, dan gaat iedereen gewoon vrij lekker chillen en niks doen. En dan gaan deze mensen denken dat ze allemaal, zeg maar, recht hebben om het te doen. Nee, je hebt geen recht om andere mensen te dwingen. In geen enkele vorm. Dus daar gaan we even verder. Het oordeel Shin. By the way. Bonucci. Ja. By the way, Shin is het letter die komt voor het woord Yeshua. Ik wou dit even bespreken. Yeshua is Yod-He, Vav-He. En dan als je Yeshua, dus wat we dan Jezus noemen, als je dan Shin gebruikt, dan zet je hem daartussen. Dan zeg je Yod-He, Shin, Vav-He. Dat krijg je het woord Yeshua van. En dat betekent, Yeshua betekent opstanding, of het betekent gered door God. Dit kaart, die geeft dat heel erg veel aan. De redding komt op het moment dat je opstaat. Ja, dat jij opstaat. Het is een verantwoordelijkheid iets. Iedereen moet zijn verantwoordelijkheid nemen. Je kan het niet aan de regering geven. In principe, de regering hoeft niet eens te bestaan. Wat dacht je daarvan? Ja? De religie-entiteiten moeten niet te bestaan. De verantwoordelijkheid is jezelf. Ja? Dus Shamek, dus Shin, is het woord. Ik heb hier de Shamek, is de foutieve ding. Ik ga dat verbeteren.
en online zetten, dan hebben jullie dat. Ja? De tegenovergestelde de kaart is de gehangene, waar oordeel, spirituele wedergeboorte symboliseert. Ja, staat gehangene over overgave en reflectie. Als je dan de gehangene kaart hebt, ben je altijd in een soort van passieve staat. Ja? Waar de meeste mensen nu erin zitten. Ja? Passiviteit is niet slecht, mensen. Zolang we niet het kwaad hoge tij laten vieren. Dat is het punt. We laten het kwaad hoge tij vieren. En dat maakt mij een klein beetje pissig eigenlijk. Ja? Spirituele wedergeboorte en bewustzijnwording. Daar moet je dan bewust van zijn. Je moet wedergeboren worden en een betere mens worden. Deze kaart is blauw, ja. Het heeft ook, ik heb een bonusgedeelte vandaag. Na deze kaart heb ik een bonusgedeelte die ik ga laten zien. Ja, dus maar in ieder geval, de ontwikkeling is de zelfreflectie en verantwoording. Verantwoording. Ja, jij bent verantwoordelijk voor je eigen daden. Alles wat je doet. Niet gewassen worden door het bloed. We hebben geen satanische rituelen hier. Dat je dan gewassen moet worden met het bloed van Jezus. Het zingen, oh heel heilige bloed van Jezus. Ga me even wassen. En ik kan gewoon lekker kwaad blijven doen. Ja? Nee. Dat wordt niet zo. Je gaat betalen voor je daden. Dus dat betekent aanpassen. En de creatie die dezelfde God die je aanbidt, ga je gedrag aanpassen en stoppen met vermoorden. Dat moet je stoppen met doen. Wat dacht je daarvan? Heel veel mensen zijn gewoon... Ja, sorry, ik ben soms een beetje boos. Ik reageer zo. Maar ja, als je het niet leuk vindt, dan kan je altijd Netflix gaan kijken. Maar als je echt degelijke kennis wil leren, dan moet je gewoon blijven kijken en mijn gedrag helemaal niet je tegenhouden. Joh. Dus dat is het tegenovergestelde. En de laatste kaart is de wereld. De wereld is de laatste kaart van de grote arcana. En dat betekent voltooiing van het reis. Ja? Je hebt het reis voltooid. En je bent nu een beter mens. Goed mens. Moreel persoon. Dat betekent niet dat je niet fouten kan doen. Maar tenminste weet je, op het moment dat je fouten doet, je weet waar je naartoe moet gaan om het te fixen. We moeten onszelf gaan fixen nu. De mensheid is getraumatiseerd. En ik heb het in het occulte onthuld, heb ik dat even uitbundig erover gehad. De meeste mensen zijn getraumatiseerd. En deels daarvan is door hun situatie in hun leven. Het zij verkracht, het zij slechte ouders, het zij whatever. Ja, de trauma, die hebben bepaalde gedrag ontwikkeld in je. En soms is het goede dingen, maar heel vaak is het gewoon slechte dingen. En heel vaak de slechte dingen, die worden eerder aangenomen. En die worden eerder een habit, iets dat je dan continu doet, dan het goede. Dus je moet dan bewust van worden en het aanpassen. De wereld betekent, je hebt alle tools, je begrijpt het nu. En je kan jezelf continu verbeteren, continu naar de perfectie van Godheid zelf verbeteren. We zijn allemaal niet perfect, ik begrijp dat. Maar dat haalt niet weg dat wij moeten gaan lopen die kant op. Nu doen we niks. Nu zijn we net als de gehangenen, we doen niks. We blijven staan en wachten totdat, ik weet niet waar we op wachten. Zodat de regering het oplost. Of dat God het oplost. Of dat geld het oplost. Dat is wat wij aan het wachten zijn. En terwijl de hele wereld naar de marmoeren gaat. En we gaan allemaal dood. Want uiteindelijk de natuurwet, die gaat werken. Die gaat zijn werk doen. Die brengt oordeel. Ja? Dus waarschuwing is hier. Ik ben een van de waarschuwingen. Misschien neem je me niet serieus, maar dat maakt niet uit. Maar ik heb mijn werk gedaan. En als jij het wil luisteren of niet, dat moet je zelf weten. Ja? Ik weet wel waar ik naartoe ga in ieder geval. De dansende figuur. De vrouw in het midden van de kaart danst in de krans. De vrouw daar. Eigenlijk is het niet eens een vrouw. Het is een hermafrodiet. Het is een vrouw en een man tegelijk. Want het is de twee energieën samen. Oké? En ze staat voor het vrije en volledige zelf. Je wordt vrij. De wereld moet vrij worden. Dit is het mooie van dit verhaal. De wereld is niet vrij. Ja, we moeten vrij worden. De krans zelf is een cirkel. Dat betekent eeuwigheid natuurlijk. Overwinning en voltooiing. De cirkel is rond. De wat je zegt dan, de 4 dieren daar, die je daar ziet. Ja, is de engel, linksboven. De adelaar. Ja, rechtsboven.
de stier links beneden en de leeuw. Oké, mensen, ik ga jou nogmaals brengen in een bepaalde bewustzijn. Dat zijn de 4 aspecten van Christus die in de 4 eerste boeken van het Nieuwe Testament worden besproken. Dus elke keer als je de engel daar ziet en de adelaar, ze zeggen ook dat God als een adelaar is, omdat hij... Oké, laten we nog een keer zeggen. Deze verhalen komen van Oud-Egypte. Ja, Horus, die wordt gezien als een adelaarhoofd. Ja? Ja, we wachten nog steeds op de externe, ja, inderdaad even. We worden nog steeds wachten we op een externe Jezus. 2000 jaar. Ja? Je blijft nog 2000 jaar wachten, denk ik, zou ik zeggen. Ja? Dus de adelaar, dat verwijst naar alziende. De adelaar is een dier die helemaal naar boven gaat en die kan, zeg maar, heel ver zien. Dat verwijst naar de zon eigenlijk, die in de lucht zit daar en die alles kan zien. En hij laat zijn licht overal. Het is de kwaliteit van Godheid. Ja? Ze zeggen ook dat Jezus, of dat God, zeg maar, het wordt geportretteerd zelf in het Oude Testament als een adelaar. In heel veel van die boeken, Oude Testament boeken. Dus dan zie je daar de adelaar. Ja? De adelaar die wordt gezien in de, hoe noem je dat? In de boek van Johannes. Ja? De evangelie volgens Johannes wordt beschouwd als het meest mystieke en filosofische. Ja? Want het gaat heel diep, heel ver. Ja? Dat betekent het adelaar. Dat is de adelaar rechtsboven. En dan heb je dan, dat is Johannes. En dan heb je dan, zeg maar, de engel aan de linkerkant boven. Dat is dan Matthäus. Ja? Het evangelie van Matthäus benadrukt Jezus' menselijke afkomst. Het is de mens. Het is de zoon des mens. Ze zeggen altijd in de Bijbel de zoon des gods en de zoon des mens. Dat is dat. Ja? Dus het verwijst weer, jij moet de Jezus worden. Ja? Dit is de wereld. De wereld moet Jezus worden. En dan praten ze over Marcus. Ja, dat is dan de leeuw. Ja, dit is niet iets dat heel moeilijk is. Jezus wordt de leeuw van Juda genoemd. Dus iedereen, elke christen loopt rond met een t-shirtje van de leeuw van Juda. Als een idioot. Ja, maar zelf Christus worden, dat doen we niet, hè. We worden niet beter, we blijven maar zondigen. Ja, en zonde betekent niet hetgene doen, of niet hetgene doen dat de pastor niet wil dat je doet. Zonde betekent tegen de natuurwetten ingaan. Dat betekent zonde. Zonde betekent, je hebt niet begrepen, je bent niet bewust. Ja? Daarom zondig je, omdat je niet begrijpt. Bijvoorbeeld, als jij McDonald's eet elke dag, dan zondig je tegen je lichaam. Want je lichaam gaat uit balans. Balans, de ma'at, de orde van het lichaam, heeft te maken met je voeding. Heeft te maken met de balans die plaatsvindt in je lijf. Als je dat niet begrijpt, dan heb je de neiging om te zondigen, zeggen ze. Ja, dus het heeft niks te maken met ook iemand anders. Zelfs sterker nog, als jij slecht eet, tenminste heb jij met jezelf te maken. Maar op het moment dat je ook andere mensen pijn doet, niet alleen maar jezelf, maar ook andere mensen pijn doet, dat is immoreel. Ja, dat is het verschil. Immoraliteit is op het moment dat je de disbalans vermenigvuldigt daarbuiten. Dus dat je dan daarbuiten slecht doet, daarbuiten dingen uit balans haalt. Dan ben je immoreel bezig. Als jij, zeg maar, in je eigen lichaam of met jezelf dingen uit balans haalt, dan moet je zelf weten, jij bent de baas uit je lijf, van je lijf. Want je moet heel goed oppassen dat je andere mensen niet tegenhoudt. Dat is ook wat Jezus zegt trouwens. Hè? Jullie houden andere mensen de koninkrijk binnen te komen. Dat zei hij ook tegen de Farizeeërs. En jullie komen zelf niet binnen. Ja, het zijn mensen die tegenhouden dat andere mensen groeien in hun geestelijkheid. De pastoren bijvoorbeeld. En dan houden ze de mensen tegen te zeggen van, ga niet naar Glenn luisteren, ga niet naar zijn podcast luisteren, want het is van de duivel. Ja, terwijl ik gewoon gedekelijke kennis hier voor iedereen aan het geven ben. Niemand doet het. Heel weinig tegenwoordig. Die het echt op deze manier doet ook. En die vertelt ook letterlijk, duidelijk,
Dat is het probleem. Mensen vertellen niet duidelijk dat de regering, de religie en geldsystemen slavensystemen zijn. En ik praat duidelijk. Geen Chinees, heel duidelijk. De verhaal van Lucas is de stier. Of het os. Dat is dan zeg maar de offering. De offering die ook naar de Christusfiguur verwezen wordt. Of je kan zelf zeggen de stier. Het was inderdaad in de tijden van de stier als zodiac. Ja? Waar Mozes ook helemaal boos werd over op de Israëlieten. Omdat de Israëlieten zeg maar de stier gingen aanbidden. Omdat ze overgingen van de stierenperiode tijdperk naar de vistijdperk. Deze dingen bespreek ik in mijn audiopodcast Religie. Daarom is het handig om deze dingen te beschrijven. Want het zijn thema's die continu terugkomen. Op een andere manier. Zodat je bewustzijn naar boven wordt. En dan krijg je meer inzicht. En dan begrijp je het beter. Ja? Maar je haalt anderen alleen uit balans wanneer je geen toestemming hebt. Oh, maar je haalt uit balans wanneer je geen toestemming hebt. Oh, waarschijnlijk bedoel je wanneer haal je een andere uit balans wanneer je geen toestemming. Nou, als jij bijvoorbeeld mensen dwingt. Als je mensen dwingt om dingen te doen die ze niet of manipuleert zelf. Ja? Als je geen duidelijkheid. Als je geen prik haalt, dan ben jij degene die het veroorzaakt dat andere mensen ziek worden. Ja? Ben ik duidelijk genoeg? Immoraliteit op zijn best. Ja, echt. Echt, Gisela. Ik word echt heel boos hierover. Ja? Als jij dit niet doet, dan gebeurt dit en dit en dit. Nee, zorg voor jezelf eerst. Zorg ervoor dat jij goed eet. Ja, verantwoordelijkheid op jezelf. Daar moeten we naartoe gaan. Maar nee hoor, doen we niet. Laten we andere mensen gaan dwingen. Dus in ieder geval, wat je daar hebt is de Egyptische god Ma'at. Ma'at is de godin van orde. Ja? En de Jochiaanse archetype is trouwens de strijder. De voltooier. De winnaar. Degene die wint. Ja? Laat me toch wel even teruggaan. En hier heb je Taf. Taf is het teken en de merk. De merk en symboliseert het einde van een cyclus. Het is ook de laatste letter van de Hebreeuwse letter. Ja, het is een merk. Als jij een beetje geverst bent in de boek, in de Exodus, de boek van de Bijbel, Exodus, dat is de Torah, dan weet je over de merk die alle Joden, zeg maar, Hebreeuwse mensen op hun deur moesten, de taf. Dat is eigenlijk de taf, de Paleo-Hebrew taf. Het lijkt op een kruis. Ja? Dat is degene die ze dan op hun deur hebben geverfd met het bloed van een stier of van een oks. Ja? Dat hebben ze dan getekend, zodat de dood niet bij hun komt. Het gaat langs hun deuren heen. Ja? Dat verhaal, dat heeft te maken met deze letter taf. De taf die dan zeg maar het merk. Het merk is, dit betekent van, ik ben een volledig mens. De dood zal mij niet overkomen. Ik zal immoraliteit heb ik bereikt. Ik ben een moreel persoon. Dat heeft te maken met jezelf aanpassen. Ja? En hier krijgt Ivanisha die zegt, Glenn, wat zijn de twee staven in de beide handen van de vrouw figuur? Ja, dat is een goede, Elisha. Ik ga meer over de tarotkaart in de volgende seizoen bespreken. Dat is een beetje meer geavanceerde. Ja, maar de staven die heel vaak als je staven zien in de hand van een symboliek of zo, betekent autoriteit ook. Ja, dat betekent, en hier heb je zelfs, je hebt twee typen autoriteit zelf. Je hebt natuurlijk autoriteit, zeg maar, heerschappij over jezelf en heerschappij over de wereld. Dus je wordt een soort van, ja, Christusfiguur. Ja. Dus heel vaak zijn de staven hebben te maken met autoriteit, zijn heerschappij, controle. Ja? Het controle over zelf en waardoor je automatisch controle over de hele wereld hebt. Omdat als wij als collectief wezens, collectief mensheid, moreel worden, dat heeft automatisch invloed op de wereld. Wij controleren de wereld op die manier ook. Ja. Ja? Dus de principe is principe van voltooiing. Oké, dus dit is de dualiteit. De dwaas is de tegenovergestelde natuurlijk. Want de wereld betekent het einde, de dwaas natuurlijk het begin. Dus, maar goed,
Ik wil heel snel door deze bonusgedeelte gaan. Ik heb primaire kleuren gepakt. En ik heb alle kaarten die daarbij behoren op basis van kleuren gecategoriseerd. Niet vergeten mensen, nogmaals, de kaarten helpen je psyche te programmeren. Het zijn programmeertalen. Oké? Wat is dan je psyche? Je psyche is je gedachte. Ja? Eigenlijk, psyche komt uit de Grieks filosofie en psychologie. Ja? En het verwijst naar totaliteit van de menselijke geest. Ja? Zowel bewust als onbewust. Ja? Het omvat gedachten, emotie, herinneringen, waarnemingen, percepties. Ja? Evenals de complexie wisselwerking tussen deze dingen. Dat is de psyche. De psyche zijn deze dingen. Op het moment dat je ze controleert, nogmaals, duidelijk verhaal. Als je die psyche controleert, controleer je je actie, controleer je de conditie van de wereld. Nu begrijp je waarom het heel stikke belangrijk is om psyche van de mensen te begrijpen. Iedereen moet dat kunnen. Al tenminste je eigen psyche. Ja? Dus ik heb hier, en de kleuren, die hebben ook invloed op je psyche. De roodkleur bijvoorbeeld. Als jij bijvoorbeeld reclame bekijkt, dan kiezen de mensen die ook reclame maken op specifieke kleuren. Je moet begrijpen wat die kleuren betekenen, dan begrijp je ook welke boodschap. Als je deze dingen bewust begrijpt, dan gaan ze niet zomaar in je onbewuste. Echt niet, je wordt echt niet geprogrammeerd hoor. Dan zeg je van, ja, je gaat het tegenovergestelde doen, of je gaat het helemaal niet doen, of je negeert het en je gaat gewoon je leven verder leiden zoals jij het wil. Ja? Dan ga je niet helemaal betoverd worden door de Apple producten bijvoorbeeld. Ik heb soms mensen tegengekomen die zweren bij Apple. De Apple producten, zeg maar. Ik bedoel de product Apple van Steve Jobs. Ja, die zweren erop. Het is de beste. Het is allemaal geprogrammeerd, jongens. Ja, je kan ook gewoon. Die komen allemaal uit China trouwens. Ja. Ja. Heel goed, Ivanisha. Heel goed. Die zeker weten. Ja. In mijn vorige seizoen 3 van Eigen Pad zelf, bespreek ik ook de kleuren. Ik ga straks ook, over 5 weken, ga ik ook heel even weer de kleuren erbij halen, omdat de tarot ook over de kleuren gaat, maar heel eventjes. En de numeriek ook ervan weer, zodat wij dat kunnen herhalen en nieuwe dingen erbij halen. Ja, de rood staat voor actie, pas en kracht en al deze kaarten hebben ermee te maken. Ja, dus als je dan actie, passie en kracht in jou wil zeg maar ontwaken, dan zou ik zeggen mediteer op deze kaarten. En daarnaast heb ik blauw, dat is intuïtie, mysterie en spiritualiteit. Als je die wil ontwaken, deze kaarten. Ja. Ik vind zelf de hoge priesteres een van mijn favorieten. Dat is Maria daar op de troontje. Ja. Dat zegt ook heel veel trouwens, als Maria op troon zit. Want zij is de moeder. Ja. Des moeders eigenlijk. En dan heb je de kluizenaar ook een van mijn favoriete kaarten. Daarnaast heb je dan zeg maar de goudgeel, dus helderheid, verlichting en kennis, waar de zon ook deel is hiervan. Maar de geliefde is ook een favoriete kaart. Scheiding tussen goed en kwaad. Begrijpen wat goed en kwaad is. Het moet helder zijn voor iedereen wat een goed gedrag is en wat een slecht gedrag is. Ja? Je rechten zijn niet van ik heb recht om eten, ik heb recht. Dat zijn niet je rechten. Je recht is een gedrag, is een actie die je doet. Ja? Heel veel mensen, ik heb dit besproken in mijn vorige podcast, de onheilige drie-eenheid. Ja? Dus dat zijn rechten zijn acties. Ja? Heb je recht om iemand te dwingen? Is slavernij ooit rechtvaardig en ooit moreel geweest? Bonocci. Ja? Dus het zijn actie. En dan op basis van het weten van goed en kwaad gedrag, kan jij op de juiste manier handelen. Dan weet je van, ik kan dit handeling doen, zonder een ander pijn te doen. Zonder een ander schade toe te brengen. Dit is wit. Wit is zuiverheid en vrede. Ja, de wereld. De kaart zit ook daarbij. Dan hebben we natuurlijk zwart. Onbekende, angst en transformatie. Ja. En dan hebben we dan zeg maar, nu heb ik het op basis van psychologische fase, dus de eerste stadia, de initiatie. Dan heb je dan deze kaarten voor nodig. Als je dan je transformatiefase initieert. Heel weinig mensen die zetten de kaarten op deze manier. Dus dit is een beetje een bonusgedeelte voor jullie. Dat jullie dan de kaarten op deze manier kunnen zetten voor je.
voor het initiëren van je eigen transformatiefase. En dan je gaat dan zeg maar mediteren op al deze kaarten. Ja? Je moet natuurlijk in de meditatie dat doen. Je focus, dat is de magier, dat is dan de focus. De verschil van goed en kwaad begrijpen. De dwaas is de vrijheid, vrije wil. Je moet jezelf vrijstellen, openstellen voor iets nieuws. Ja? Kluizenaar, kennis zoeken. Ja? Een leerkracht zoeken in de hoge priesteres, de hoge priester. En de zegenwagen. En dan hebben we natuurlijk de tweede stadium van crisis en transformatie. En dan hebben we dan stadium van heling en integratie. Dus wanneer je dan stabiliteit brengt, wanneer je dan groei. Dus er is altijd een fase van initiatie, een fase van crisis en transformatie. Dit is een fase van heling en integratie. Dat heb je hier. En dan heb je dan zeg maar de laatste fase van stadium van verlichting en vervulling. Iedereen gaat door deze stadiums heen. Ja? Ik laat al deze sheets, die krijg je van mij. Als je op mijn website gaat. Ja? En volgende week gaan we verder met de kleine arcana. We zullen dan zeg maar met de staven beginnen. We zullen kijken hoe de as vanuit de as tot en met de 10 en de hofkaarten van de staven ons leren ons wilskracht en creatie te beheersen. Ja, daar gaat de staaf over. De staaf is de element vuur. Oké? Gaan we volgende week erover hebben. Bekers is water, lucht is zwaarden en aarde is pentakels natuurlijk. Ja? Niet vergeten mensen, dit is mijn doel voor iedereen. Een pad van goddelijkheid. Daar moeten we naartoe. En goed, als jullie vragen hebben en andere dingen, laat me zeker weten. En ja, ik wens jullie al het beste. Dankjewel voor het luisteren. En zoals ik altijd zeg, en hoe kem de tef. Shesh. En maat. Tot dan. Tot volgende week mensen.